gek, hè? Maar iedereen geniet altijd op zijn eigen manier van een after eight. Een kolonel als oom George, die valt er doelbewust op aan. Hmm. En William is zo verstrooid dat hij het soms gewoon vergeet. En mijn dochter, die wil altijd alles even mooi doen. Tja, en ik? Ik neem er gewoon nog een. After eight. Beter gezelschap is er niet.